gewoon naar beneden lopen, dan zie je ze vanzelf. Daar kijk ik in de griep naar boven bij het raam. Wie zijn dat? Oh, kom maar hier. Ga maar eens kijken wie daar zijn. Zie je dat daar? Oh, de koffer. Nou, let's go. Gaan we eens maar eens naartoe. Nou, gaan we naartoe. Kunnen we ze vinden? Ga maar door de rode strepen. Door de deur heen. Ja, dat zijn open deuren. Zijn ze hier? Ja, achter die paal. Daar. Oh, dat is schatje. We hebben geen bagage. Ja, alleen dit. Oh, wat leuk om jullie weer te zien. Oh, hartstikke leuk. Leuk om jullie weer te zien. Jij met je gele trui, dat staat leuk. Ja, dat valt goed op, hè? Ik heb er geen andere kaars bij. Nee. Meer hebben we niet nodig. Nee, dat zijn. Dit is Chanel. Leuk schatje. Dat is ook een schatje. Dat is opa. Hallo. We zijn inmiddels aangekomen in Nederland. Je kan het zien aan de lucht hier. De vlucht ging hartstikke goed. We kwamen rond een uurtje of 2:30 aan in Nederland. En werden daar opgewacht door opa en oma. We hebben daar een auto gehuurd bij de airport. We zijn op Rotterdam gevlogen dit keer. En Mike is nu eventjes aan het inchecken. Want we verblijven dit lange weekend namelijk niet in een hotel. Maar bij Landal. Want dit is namelijk ook een heel erg praktisch aanrijden voor ons. Om zondag ook naar het zwembad te kunnen. En familie woont hier in de buurt. Dus voor ons is het wel even een praktische locatie om vanuit hier lekker het weekend door te gaan brengen. Voor ons wordt het de eerste keer dat we hier sowieso verblijven. We woonden hier vlakbij, maar we waren hier eigenlijk nog nooit geweest. En dit is dan toch altijd wel net weer even wat leuker dan in een hotel natuurlijk voor de kinderen. Want ze hebben gewoon lekker de ruimte in een huisje. Dus ik ben benieuwd wat het park allemaal te bieden heeft. Alhoewel we er misschien ook weer niet al te veel door gaan brengen. Want we zitten natuurlijk alweer helemaal volgepland met bezoekjes, tripjes, etentjes en zo. Misschien dat we ook niet superveel van het park mee gaan krijgen, maar goed. We hebben dit keer een maxi-cosi erbij gehuurd bij de auto. Dat is wel ideaal dat dat tegenwoordig ook allemaal kan, dus dat is ook allemaal geregeld. En Fayana die heeft het echt fantastisch gedaan tijdens de vlucht. Die heeft gewoon echt 2,5-3 uur vliegen, wat is het? Alleen maar de ogen dicht gehad, lekker geslapen. En ze is nu ook weer lekker aan het slapen. Ik wacht even totdat Mike klaar is met de incheck en dan gaan we naar het huisje. Hey, een mooie balkje meegenomen. Hey, we slapen in het huisje al. Kom je mee? Ja. Gaan we kijken hoe het huisje eruit ziet. Kijk eens. Ja? Hey! Opa! Oeh, dat ziet er mooi uit, zeg! Wat een mooi huisje! Onze kamer, kom! Oh, boven? Ja, ik weet waar de kamer is. Leuk hoor! Heel leuk! Oh, leuk! Heel leuk! Aan het water? Ja! Heel mooi! Je woont hier in onze kamer! Daar woont hier een kamer! Weet je? Ja, zit ook een flesje maken voor jou. Oh, wat lekker. Zal jij bij haar zitten? Dan ga ik een flesje maken voor je. Ja. Wil je ook een lekker appeltaartje? Lekker Hollandse appeltaartje. Die is voor jou al? Ja. Oké. Nou, eet ze maar. Deze is voor mij. Dan de... Nee, eigenlijk mij deze doen? Of had je dat? Ja. Dit is mij leuk. Met taartjes. We zijn even lekker een hapje wezen eten met de familie. En nu zijn Fiana en ik maar met z'n tweetjes. Want de jongens die gaan namelijk vanavond lekker bij oma slapen. Mike is nu ze heel even wegbrengen. Dus ik ga vast even een bedje voor Fiana opmaken. Dan gaan we lekker vroeg onder de wol. Althans, voor Spaanse begrippen vroeg onder de wol. Want zo heel vroeg is het namelijk niet. Het is nu geloof ik 9:15 of zo. Maar voor Spaanse begrippen is dat natuurlijk redelijk vroeg. Maar het voelt hier wel alsof het al 11:00 s'avonds is of zo. Dus we zijn ook een beetje moe van de reis. En Fiana die is heel de avond lekker wakker geweest. Ze zal ook wel lekker slapen zo. Dus ik ga even haar bedje opmaken. Want morgen staat er een hele leuke dag op de planning. Hebben we beloofd de kinderen een dagje uit te doen. Dus ga lekker slapen. Morgenochtend vroeg op. Dus ik zou zeggen, slaap lekker. En tot morgen. Hasta mañana.